Dames en heren, ik heet u van harte welkom hier bij de kermis in Helmond. Helmond heeft altijd twee kermissen staan, het voorjaar en het najaar. We reviewen nu het voorjaar, het zal geen lange review worden, zit een beetje krap in de tijd. Maar we gaan er toch nog wat leuks van maken. Ik neem jullie nog wel mee over een gezellig rondje. De sfeer zit er goed in, dus let's go. Nou, we beginnen direct met de Hero City, de omgetoverde New York, New York. Hij ziet er goed uit van de buitenkant, met name de ledsterren die hij van de New York, New York had. Die passen mooi. De naam wordt erg mooi. Ziet er goed uit. Mag de X-Factory op deze kermis niet ontbreken. Blijft een mooie wip. En hier hebben we de Megadance rustbaan. Die komen we niet vaak tegen. Erg mooi rustbaantje. En terug uit België, de Nederlandse Jumper Jumper. This is the place to be. Is ook niet opgelegd op de kermis. De sfeer die zit er goed in. Het is lekker druk, het is prachtig weer. Heerlijk kermisweer, daar hebben we wel even verdiend hoor. Ook inmiddels staat er al een aantal jaren de turbopoliet van Hans van Tol. Blijft ook echt een schitterende poliet met echt ijzersterke ritten. En die gondels die blijven gewoon lekker zitten. Hoge herhalingsfactor heeft deze machine. En hier hebben we als vervanging voor de propeller de schitterende turbine met hele goede ritten. Hij draait nu voor 4 euro, dus dat is geen geld en je krijgt dus nog ritten voor 4,5 minuut. Goed, hij draait één kant op, niet beide kanten, maar het is een erg mooie machine. En ik doe hem graag, en zo vaak zie ik hem niet, dus we gaan er vandaag even meerdere malen in. Zo dames en heren, wij zitten nu hier in de turbine op 62 meter hoogte en ik neem jullie mee over een rondje turbine. Ik zal verder niks vertellen of wat dan ook, gewoon even een rondje maken. Maar ik laat jullie nog wel even wat mooie beelden van de kermis zien. We gaan verder naar het volgende stuk. En we gooien weer even alle rem los bij de pusher van Jos. En hier hebben we de mooie tsunami. Hey!
hebben hier het nieuwste spel op de kermis, de Monster Drop. Een heel erg leuk spelletje wat heel erg populair is in Amerika. En ik heb er een poging aan gewaagd en ik had de Monster Jackpot. En ik heb nu in totaal na 10 euro verder, heb ik iets van 3000 punten gewonnen. Erg leuk spel, zeker een aanrader om te spelen. Komt hij aan, hè? Let op, en nu gaat er 21 tegelijk. Ontzorgen! Ook staat hier weer de draaimolen op het trappetje. Erg mooi. Wat trouwens ook nieuw is voor de kermis, is het chocoladerad. Je neemt plaats aan het rad en je krijgt dan een loodje. En als je gewonnen hebt, dan win je 2 kilo chocola. Nou, wie wil dat nou niet? En hier hebben we de mooie breakdance van de Voer, de Future Dance. En hij heeft ook een restyle gehad. De hele kassa die is vernieuwd. Ziet er erg mooi uit. Dit is de kassa geworden. Erg mooi. En dat was de kermis alweer voor vandaag. Nou, dat was de kermis van Helmond 2016. Het was weer een erg mooie kermis. De kermis heeft een aantal toppunten, goede attracties. De turbine, waardig vervangen voor de propeller. De ritprijzen die zijn erg laag. Turbine maar 4 euro. Turbopolyp, breakdance, allemaal 2 euro. Veel volk, was goede kermis. Lekker weer. Dus dan komt het volk sowieso aan. Ik zie jullie in ieder geval weer bij de volgende kermis. Tot dan.